Snitswiet Zwart hier het juist net meer in eigen hand. De opdracht was simpel, winnen van WK en hoop je dat Hoge Zand of MSC Meppel punten laten zoenen. WK is al wist van promotiewedstrijden en dus liggen de kansen. Zij zitten met na-competitie en ze hebben afgelopen donderdag gespeeld. En hebben ze ook vol gas tegen Bekwiek gegeven voor de beker. Dus ja, daar moeten we van profiteren. We moeten scherp en fanatiek erbovenop. Dan kunnen we ze het moeilijk maken. Dat hebben we daar ook gedaan. Dus, Ja, ik zeg wel, je hebt het net helemaal in eigen hand, maar je kent er zelf wel een brood bij, hoor. Ja, nou ja, als je gewoon vandaag wint. Ja, en dan is het afwachten wat er op andere velden gebeurt. Ja, dus, en dan hebben wij alles eraan gedaan. Snitswiet Zwart luts fel van leer en WK voelt het wel goed. Een protebare spelers krijgen rest. Onval van de Snitsers en dan komt er de kopkans voor Freek de Jong, maar hij rjocht het niet aan de goal. Opvallend wie wel in de beginfase dat alles oer de linker kan gaan. Hier de paas op Ramon Giro Batalla. Maar dan luidt keeper Jansen nog in het paard. Maar de Snitsers houden goed druk. En WKE zak het in en zak het in. Wieber een Visser hier, mooi het oerzicht. Hij ziet het en sjocht Ramon Giro Batalla. En die maakt het op schitterende wijze die werk. 10 minuten in de wedstrijd, 1-0 van Snits. Nog eens het stiftje oer de keeper hinnen en dan is die kans leers. Snits op voorsprong staat het mat. 4 minuten later een Soko mooi de paas op Ramon Giro Batalla. En het is haast een kopie van de eerste goal. En dan staat het al 2-0. Nog een kwartier speling, de Snitsers dus op rozen. Dan wordt de tussenstand op de Orenvelden bekend. Hoge Zand staat voor, zien het al degradeerde FVC. En MSC staat ingelijk in nek. Dat nog voor de periodestrijd. En dat is gunstig voor Snitswiet Zwart. Want bij deze stand is Snits veilig. De onval van Snits is weggevoerd en het is no Kees Smaal die werk maakt. 3-0. Het kan gewoon net beter. Wieber Visser. Mooie paas op en Soko. Prachtige controle. En dan zien vast zit op Kevin Huytema. Die is subliem, maar Huytema mist. En daar heb ik nog de misser van Kees Smaal. Blilt het 3-0 en dat is echt de rijstaan. Hoge Zand die staat dan bij Rijssel maar 4 voor. En dus is alleen de wedstrijd van MSC nog van belang. En daar is het nog 1-1. Balverlies van WK en een paas op Ramon Giro Batalla. En die maakt het weer af, zien treden. En dat betekent 4-0 van Snits. Laat alle helletje in 1 keer uit en daar schrikt de keeper van. Bal gaat naar de hoeken en hij is daarbij kansleers. We schreeuwen 4 minuten later als Snits wat gas waarom neemt. En WK mooi een sparseme onval komt. En dan staat Paul Weerman daar helemaal vrij bij de tweede peel. Voor de statistieken 4-1. Het spul is dan al lang net meer om aan te zien. Snits hoeft het meer en WK wil net meer. En dan komt er dags nog de goal van invaller Arvid Oorzinga, 4-1. De bal die per ongeluk haast op een holle komt van Arvid wordt achter de linie hellen. Ja, de laatste 10 minuten mooi Snits de bal rond in laten. WK toch niet meer. En dan wordt bekend dat MSC met 3-2 wint bij nek en daar hier nimmer rekken mee houden. Snitswiet Zwart zit niet op met de 3 punten. En wordt zelfs nog winnaar van de periode. Alleen dat die telt nog net. Het wordt nooit competitie van levensbehoud. Nou ja, goed, het in het doos. We moeten hem al even uitzien. Positief is wel dat we gewoon de laatste weken gewoon prima voetballen. En ja, machine. We moeten gewoon weer verder. Net de laatste weekend, de hele tweede seizoenshelft. Ja, volgens mij pakken we zelfs de laatste periode nou omdat NEC verlent. Dus ja, we hebben niks hoor. Maar dat zou het wel wat. Ja.